verstoren. Het is een tijd geleden dat ze tegen mij jongelui zeiden. Ja, je Nou, maar bent ze- wel nog jong of niet? Ja, nou ja. Maar net hoe je het bekijkt. Hè. Of ga je de boel inpakken? Ja, we tappen ermee. Het is er helaas vandoor. Bijten ze niet? Nou, het is niet veel, nee. Het is niet om over naar huis te schrijven. En hoe kom je hier terecht? Met de auto. Wij zitten hier op Europarks. Ah, en waar vandaan? Den Haag. Den Haag. Den Haag. En dan helemaal naar Limburg op vakantie. Helemaal, nou ja, helemaal. Maar Al best mee hoor. het is hier een stuk beter weer in ieder geval. Ja. Hé? En zijn jullie bekend in Limburg? Vaker op vakantie Ik ben geweest? weer vaak bij jullie, geweest. ja. Ja, Oké. wel leuk hier. Zeg. Ja, we komen hier terug. Ja hoor. En jullie zijn man en vrouw? Ja, zo kan je. Vriend en vriendin? Vriend en vriendin. Oké. Hey, en hoe lang blijven jullie nog? Vrijdag. Vrijdag gaan we weer terug. Maar jullie vissen allebei? Goed hè? Nou, jij was denk ik aan het hengelen naar een leuke vrouw. En Ja. toen, En toen, toen sloeg je haar aan de haak. die zei me minder uit. Of was het andersom? Nou, nee hoor. Nee? Maar hoe ging het in het echt? Ja, zoals je het zei. Ja, Hij joh. was op jacht? Ja, Oh, jee. Ze waren alle twee in het vissen en in één keer... we hadden elkaar beet, Ja. hè? Ja. Pof! Terwijl hij even zijn telefoontje bekijkt. Hoe heeft hij dat aangepakt Yes. toen? Ja, gewoon door zijn charme Hey. natuurlijk. Ja, is het een charmeur? Ja hoor, Ja? een hele grote charmeur. Ja, Europark Limburg, zo heet het. Hey, maar allebei Zit hier iets die ver hard vandaan, Hagenees volgens mij, hè? Klopt. Ja, Want als jij Ja. ja hoor zegt, dan... hoor je het wel hè? Maar Ja, ik nee, heb dat opsporing verzocht hier bij me staan. Ja, John van der Heuvel! Oh, John van de Heuvel hoor ik net. Hele... Ja, zit je Nee, lekker ik te heb er een chillen aan het water? camera-team niet uit. En dan Krijg je komen een jullie cameraboek voorbij. op je Ja, dak? inderdaad. Ja, dat zeg ik opsporing verzocht. Nee, alleen Limburg. Ja, dan weet ik niet wat ze komen doen. Ze komen een praatje maken. Met camera. Ja, ik zal even uitleggen. Ja. Wij maken een programma, dat Oh. heet dus eigenlijk Op zijn Limburgs onderweg. Mhm. Wij rijden A-lijn provies rond, een beetje oké. zoals de wind ons waait. En we kiezen alleen een regio. We niet in thuis, joh. Jawel, want je bent in onze provincie, hè? Ah, oké. Jullie zijn gasten van ons. Maar, En dan gaan we daar kom je spontaan even bakje gaan we doen? daarop af. Ja, We leuk. knopen een praatje aan en een gesprek aan. En daar gaan we niet meer in knippen. Ja, oké. Dus dat is ook zijn... Oh, dat is het er allemaal. Ja, wanneer- weet ik veel. maar dat doen we omdat we graag eerlijke televisie leuk, willen ja. maken. Dus we gaan het niet raar opknippen of zo. Ja. Hey, maar hoe lang kennen jullie elkaar nu? 4 jaar. 4 jaar. Ja, je En kan zo samen toch op vakantie, boodschappen maar doen, ook kom maar samen goed, joh. wonend. Ja, ook samen wonen. We drinken allebei Ja, bier, dus zeker. dat komt goed uit. Nou, je hoort het. Yo. Ontstaat er nu een feestje spontaan? Ja, ja, Nee, ja. Dat Spontaan. allemaal goed. Yo. Hé, maar Hoi. vrouwen die vissen, ze zijn zeldzaam. Ja, je ziet wel steeds vaker hoor tegenwoordig. Ja. Echt waar? Ja, je ziet steeds vaker. Ja, hier in Limburg is dat inderdaad de laatste jaren echt veel. Dat ook vrouwen dus echt met komen om te vissen. Echt, Dat en is- we kunnen nergens meer rustig heen. Zonder Nee, inderdaad, ja. Hey, Ja, maar, hey, ze zeggen niet voor niks Limburg ons groens eikenhout. groen eikenhout. bronsgroen eikenhout. Ja. Bronsgroen Ja. eikenhout. Ja, Ja, is dat zo? ja. En wat houdt het in? Bronsgroen Ja, eikenhout? nou leg het maar goed, Martin. Wij dit niet meer eigenlijk. Dat weet je niet. Nee, kijk, ik ben ook al een van de oude stempels. Ja, maar Justan, dat moeten weten. Ja, Limburg heeft altijd bestangen uit heuvel en bosrijke omgevingen en noem maar op. Zo Valkenburg, hartstikke leuk om te gaan. Ja, Maastricht, het Friedhof, hartstikke leuk. Hij is echt onze provincie aan het Ja, verkopen. nou, Is Ja, dat, ja, maar ja, die kennen we wel. is dat nog nodig? Nee, voor ons niet. Nee, hè? Voor ons is dat niet meer nodig. Nee. Jullie kennen de provincie een Wij beetje. kunnen de provincie zeker. prima. Waar zijn jullie al geweest dan? Ja, Zo- waar niet? Waar niet? Heel veel Ja. wel. Ja. Waar niet? We zitten veel in Maastricht, we zitten veel in Valkenswaard, we zitten veel in Sittard. Dat is Brabant, hè?
Weet je, Valkenswaard. Valkenburg, sorry. Valkenburg. weet je waar ook fijn viswater is? Nou, In Kerkrade. Kerkrade. Kerkrade, kasteel Erestein. Ja, dat is Kapper. een slot, een slotgracht. Nee, dat is echt levensgroot, ook in de Hoensbroek, Maar- bij kasteel Hoensbroek. Martin, dit hoeft niet meer zo hard, hè? De buit binnen nu, hè? Ja, de buiten al binnen, ja. Best al Ik aan heb de wel een haak kasteelvrouw, geslagen. joh. Hé, maar ik zie dat de maaien staan het dichtst bij jou. Ben jij... Ik doe de Maya aankoppelen. Hou je dat? Nee joh. Hé, maar, En ik de worm. gast, een vrouw die van vissen houdt en ook de maaien eraan doet. Ja, wat wil je Dat nou is nog toch meer? een droomvrouw? Ja, toch? Nou Ja. hè? En jullie kennen elkaar nu 4 jaar, zegt zij. Ja, zoiets. Maar zij zei net, toen jij aan het bellen was even... Ach jee, wat heb je allemaal voor Ja. rijden? Oh, dat heeft hij niet meegekregen. Dus ik kan nou gewoon alles verzinnen. Gewoon, Ja, hè. ja, ja. Nee, maar ze zei dat jouw charme de doorslag gaf. Nou, ja, is dat zo, schatje? Dan weet je meer dan ik. Ja. Heb je dat nou verzonnen of? Oh, je gelooft het zelf niet? Nee, Het zelf niet. kom uit de Haag, hè? Nee, maar je had dus eigenlijk had hij het perfecte aas achter de hand. Dat was hij zelf. Ja, zeker. was ik zelf, joh. Ja joh. Je gooit af en toe een worstje uit en dan komt het er vanzelf. Ja, Kijk uit dat je niet over de grens gaat. hè, nu. Nee, ik hou allemaal binnen mijn broek nog. Kunnen we dat erin laten? We zijn dat niet geknipt zou worden hè? Nee, precies. Nee. Maar wij zijn natuurlijk een keurige omroep, hè? Dus Dat is ook heel keurig. Ah, je kunt toch wegpiepen, of niet? dat zou eventueel kunnen. Maar ik denk wel dat we dit even langs de directie moeten fietsen, hè? Ja. Dan geef ze maar een belletje, dan kom. Nee, maar Praat ik wel met. wat is er zo leuk aan Limburg voor jullie als Hagenezen? Want dat horen wij natuurlijk graag, hè? Ja, de rust die je hier hebt, hè, dat heb Heerlijk. je in de stad niet. Dat is gewoon hartstikke Het is druk. zo'n gehaast en chaos in Den Haag. Oh, kijk. Ja, Kom in serieus? Limburg ook nog vervuilen, zie je het? Hé, maar Deze waait ook. wonen jullie ook echt in de stad? Ja, we wonen midden in het centrum. Ja, In het centrum? Ja. Alsjeblieft. En welke wijk is dat dan? Laak. Ja. Laakkwartier. Oh, Geregeld op tv. Dus, Iets met voetbal of zo? Ook? ja, ook, ja, ook, Hoe ja. weet je dit? Maar ben je behalve visser ook voetbal? Ja, natuurlijk. Ja, no. Ze gaan promoveren dit jaar, let maar op. Ja. Zou je denken? Hier, hoor maar. Tuurlijk. Eentje die er verstand van heeft. Hé, maar ga je ook naar het stadion? Ja, nou, ik ben vroeger altijd geweest. Maar Het de laatste tijd- Spijkerbroekenstadion, hè? Spijkerbroek, kaartje. Kaartje. Ja. Kaartjes, Ik zeg dat kaartjes wel ook. eraf, Oh ja? Oh, dat mag natuurlijk niet voor de televisie reclame. Maar Maar ze vol- gaat toch weg. Dus... volgend jaar promoveren. Ja, Daar ja. mag ik je aan houden. Ja, dan mag je mij aan houden. Ja, maar Zeker. worden is er al goed geknikt. Dus dat is lekker dan, dan mag het wel, hè? Ja. en dat mag je Fortuna- toch? En Fortuna ook. Nou ja, het kan, Fortuna ook, ja. het kan een paar weken duren voordat we dit uitzenden. Sterker Oh. nog, een Zijn week of 2. vindbaar. Dus op het moment dat Je dit krijgt wordt dadelijk wel uitgezonden. een Zijn foto we van, gepromoveerd? Maar nou, en je hebt ook geen tijd om alles eruit te knippen, wat doe je die 2 weken dan? Ja. Hard werken. Hard werken. Ook een foto. Hey, maar jullie gaan ook naar het stadion dus. Ja, we gaan wel naar het Af stadion. en toe, ja. Leuk man. Hè? En sta je dan ook tussen de stoere jongens? Tuurlijk. Ja. Laten we daar maar op houden. Of ze zo stoer zijn allemaal, ik weet het niet. Oh! Van de week hebben ze weer de bussen gesloopt. Ja, Dus, ze mogen niet meer uit. nee. Uitwedstrijd is verboden. Maar jij bent geen slopertje. Nou, die tijd heb ik gehad, joh. Ja? Ik loop ook tegen de 50. Ik blijf niet aan de gang, hè. Heb jij hem misschien een beetje rustiger gekregen dan sinds je hem Tuurlijk. kent? Ik ben er zelf, joh. Joh. Of is zij wilder dan jij misschien? Ja, nou, wat denk jij? Nee hoor. Nee, dat zal wel meevallen. Nee. Niet te open voor dat. Nee hè? Hé, maar dit is voor jullie vakantie in eigen land? Ah ja, we gewoon even een weekje ertussenuit, joh. Ja. Vakantiedagen opmaken, hè. Moet ook gebeuren. Ja, wat zei de baas daarvan? De baas die vindt dat prima. Geniet er maar van. Ik heb nog 84 dagen staan, dus ik moet ze opmaken. Ja, dan doen we dat toch? Joh. Ja, En wat doe je? ik ben buschauffeur. Daarom vind jij het niet leuk als die
Als ze die bussen slopen, Nee. nee, natuurlijk niet. En jij? Ja, ik doe onderhoud aan het spoor, aan het tramspoor. Ja, in een Ja. bikkeltje. Hey? Ja, wat een stoere job hoor. Ja, zeker weten. Ja. Maar is dat ook met dan in de winter en zo? Als er ijs, dan ga jij op pad? Ja, ook dan, ja. Dan zet ik de kachel wat hoger. Ja, wel. Nou, dan heeft Martin nog wel een verhaal. Oh. Ja, nee, ja, Martin heeft ook een verhaal over het spoor. Ja. Dat heeft hij ons net verteld. Oké, nou Maar dat vertel maar. ga ik niet vertellen, dat moet hij jullie dan maar vertellen. Ja. Oh jee. Voordat jullie gaan. Nee, Martin. Nee. Hij ze net verteld. Dus die kunnen niet knippen. Nee, precies. We Precies, spreken dat verhaal want nog. als het goed is, hebben de mensen die dit gaan zien, hebben het verhaal van Martin. Dat al gezien. Ja, Oké. ja.